Buitenland dan nu. Noord-Korea werkt aan de ontwikkeling van een atoombom. Zo onthulden de Amerikanen vorige week. Maar nu blijkt ook nog eens dat de Noord-Koreanen de kennis om die kernwapens te maken gekregen hebben van Pakistan in ruil voor raketten. En voor Nederland is deze zaak extra pijnlijk, want de Pakistaanse nucleaire kennis is ooit gestolen uit ons land. Het was de Pakistaanse spion Abdul Qadir Khan, die in de jaren 70 geheime technische informatie stal uit de Nederlandse Urenco-fabriek. En diezelfde meneer Khan blijkt nu de informatie aan Noord-Korea te hebben geleverd. De reportage is van Emerson Vermaat en Alexandra Brussen. De wereld houdt de adem in. Vorige week gaf het streng communistische Noord-Korea uiteindelijk toch toe in het geheim aan een atoombom te werken. Volgens de Amerikanen maakt Noord-Korea deel uit van de as van het kwaad. Plechtig had het straatarme land de wereld in 1994 in een verdrag beloofd kernenergie alleen voor vreedzame doeleinden op te wekken. Nu blijken ook die beloften niets waard. Landen in de regio zijn ongerust. Maar achter de Noord-Koreaanse atoombom schuilt een bizar verhaal. Noord-Korea is bij zijn nucleaire plannen direct geholpen door Pakistan en indirect en ongewild door Nederland. Eind vorige week meldden verschillende onderzoeksinstituten dat Pakistan een heel actieve rol heeft gespeeld in het leveren van nucleaire wapentechnologie. In ruil voor die technologie kreeg Pakistan van Noord-Korea in 1998 middellange afstandsraketten en Scuds. De Amerikanen wisten dat die raketten waren geleverd, maar toen wisten ze nog niet welke tegenprestatie Pakistan geleverd had. Kort samengevat wisselden Noord-Korea en Pakistan technologie voor de atoombom tegen raketten uit. Maar hoe is Pakistan ooit zelf aan een atoombom gekomen? Dan moeten we terug naar de jaren 70 en wel naar Nederland. In dit nucleaire onderzoekscentrum in Amsterdam werkte de Pakistaanse atoomgeleerde Abdul Qadir Khan. Zijn beste vriend en collega was de Nederlander Frits Veerman. Khan en Veerman vertrokken later naar Almelo. Daar paste Urenco een zeer geheime technologie toe om uranium te verrijken. Veerman merkte al gauw dat zijn vriend Khan meer dan normale belangstelling voor die technologie had. Khan maakte uitgebreide aantekeningen in het Urdu en nam stukken mee. Ik had een vrij goed contact met Abdul. Ik kwam ook bij hem thuis en daar lagen tekeningen, geheime tekeningen die daar niet thuis lagen. Op dat moment ben ik wat scherper gaan opletten. En toen kwam ik tot de conclusie dat hij aan het spioneren was voor zijn vaderland. Veerman was ontzet. Zijn Pakistaanse vriend had in Nederland gestudeerd. Hij was helemaal ingeburgerd en sprak Nederlands. Veerman probeerde zijn baas te waarschuwen voor Khan, maar die nam zijn klacht niet serieus. Khan keerde in 1976 terug naar Pakistan. Hij had genoeg atoomgeheimen uit Nederland meegesmokkeld om in eigen land een atoombom te maken. Hij werd hoofd van het Pakistaanse atoomprogramma en schreef brieven aan oude vrienden en collega's in de hele wereld, ook aan Veerman. Hij vroeg om nieuwe informatie, maar Veerman antwoordde niet. Later zou er over Veermans ervaringen met de Pakistaanse atoomspion Khan een boek verschijnen. Uit dit boek blijkt dat de toenmalige BVD Veerman er ten onrechte van had verdacht Khans medeplichtige te zijn geweest. Maar Veerman had zijn meerdere al tijdig voor Khan gewaarschuwd. De gevolgen van de lakse houding van toen ziet hij als heel ernstig. Hij heeft zijn land natuurlijk een enorme dienst bewezen als ik even op de stoel van hem ga zitten. Ja, bewondering, dat gebeurt in het leven natuurlijk. Dat gebeurt als er belangrijke dingen ontdekt worden. Andere landen kunnen dat gebruiken. Dan wordt er geïnfiltreerd. En die mensen, als de kans daar aanwezig is, nemen die mensen die kennis mee naar huis. Maar het is Abdul wel heel erg makkelijk gemaakt. Ik denk niet dat Nederland op internationaal niveau dat kan verkopen. Maar het verhaal is nog niet af. In 1998 was het uitgerekend Abdul Qadir Khan die opnieuw een sleutelrol zou spelen in de verspreiding van kernwapens.
Hij was het die namens Pakistan in Noord-Korea onderhandelde met het Noord-Koreaanse regime over ruil van kernwapentechnologie tegen raketten. De man dus, die dankzij zijn opleiding en spionage in Nederland nu de zogenaamde as van het kwaad van kernwapentechnologie voorziet. Pakistan ontkent iedere betrokkenheid en Amerika wil niet reageren, want de relatie met Pakistan ligt veel te gevoelig. Maar kort voor de uitzending sprak ik met John Wolstal van het onderzoeksinstituut Carnegie Endowment. Hij hoorde van bronnen binnen de Amerikaanse inlichtingendiensten dat het verhaal wel degelijk klopt. Mr. Wolstal, good afternoon. How did US intelligence find out that North Korea has a nuclear weapon program based on Pakistani technology? Well, the United States has been very concerned about the flow of missiles from North Korea to Pakistan for a number of years, and one of the questions that they've been trying to answer is how Pakistan can afford to pay for those missiles. And we've suspected for some time that in fact the payment has been in the form of enrichment technology and centrifuge technology. And as we've watched North Korea go on the open market trying to find the materials, specialized aluminum and components for enrichment technology, we were able to put those pieces together, and the U.S. intelligence has concluded that this is in fact flowing originally from Pakistan. What was it that Pakistan received in return for this information? Well, as I'm sure you're aware, Pakistan has been locked in a long-standing struggle with its neighbor India, and the battle has included the acquisition of both nuclear weapons and more recently the acquisition of intermediate-range ballistic missiles. India is producing these indigenously and has a very robust aerospace industry, but Pakistan doesn't have the same capability. And the only country that was able and willing to supply Pakistan with those missiles was North Korea. And they have in fact been selling extended-range Scud missiles, such as we saw in the Iran-Iraq War and the Gulf War in '91, and longer-range missiles, the No-Dong missiles, which are now in the Pakistani arsenal. And all this was set up and overseen by Mr. Khan, was it? Well, the missile transfer, it's unclear that A.Q. Khan was involved in. That is most likely something run by the Pakistani intelligence services and the Defense Department. But the nuclear component, the flow of nuclear technology from Pakistan to North Korea undoubtedly took place under either the directorship or with the knowledge of A.Q. Khan. And there are reports that at least some in Pakistan have confirmed that A.Q. Khan has in fact himself traveled to North Korea almost a dozen times over the past 5 years, assumedly to oversee the flow of this technology. In what way could we say that the Netherlands are responsible for the nuclear weapon program of North Korea? The concern, and I think that this is reasonable, that people in the Netherlands have, is that because Pakistan acquired the basis for its enrichment technology from Holland, that there is some direct connection now between Holland and North Korea via Pakistan. But it's important to keep in mind that A.Q. Khan and the Pakistanis didn't acquire this technology lawfully from Europe or from Holland. This was stolen. It was clear at the time when A.Q. Khan went back to Pakistan that he had only been in Europe in order to steal this technology for his country. And despite the best efforts not only of the Netherlands but of Europe, the European Atomic Energy Commission, and with the cooperation of the United States, we were unable to prevent this transfer. Looking at international politics, does it have any consequences for the relationship between America and Pakistan now that there is a link between North Korea and Pakistan concerning nuclear weapons? Well, it's an excellent question, and it's something that even people here in Washington aren't paying enough attention to. After the September 11th attacks, the United States and Pakistan's relationship changed entirely. We went from being estranged, even adversaries at times, to being very close alliance partners. But that has not yet had a full effect on other issues of concern to the United States, such as the conflict in Kashmir, the process of democratization. And one thing that people have not recognized yet here in the United States is that because Pakistan has transferred this technology to North Korea, U.S. law now requires the imposition of a broad range of sanctions that could cut off U.S. military assistance and technical assistance
unless the president waives or dismisses those sanctions, but he must explain why he's doing that to Congress, which may in turn take action. The North Koreans have said that they will stop their nuclear program. Do you believe them also? Well, that's a critical problem, that even if the United States is willing to negotiate with North Korea, and North Korea has said it would like to negotiate a new arrangement, how far can we trust the North Koreans based on their previous agreements and their violation of those agreements? And any new decision and any new agreement the United States would sign, in my opinion, would have to have incredibly stringent verification and confidence-building measures built into it. And even then, we would continue to watch North Korea very closely with national technical means and intelligence capabilities. But it reinforces the point that proliferation is not simply a technical issue. It's not simply a scientific issue. It's a political issue. There are reasons we don't worry about the Netherlands becoming a nuclear weapons state. It's because they have no political incentive or security incentive to do so. We've worked very hard to ensure that Europe will be peaceful and stable. In North Korea, we have not worked as hard on the diplomatic front. Some would argue that the United States should now move very quickly to establish diplomatic relations with North Korea, provide them with economic incentives and economic assistance so that they don't have the incentive or the perceived insecurity which leads to their weapons program. But I think given this, this recent announcement, we're going to be several years away from developing a peaceful, solid relationship with North Korea. John Wolstow in Washington, thank you for being with us tonight. Inderdaad, John Wolstow vanuit een wat rokerig Washington, u zag het.